Het blijft de komende dagen droog en het wordt overdag iets zachter dan de afgelopen dagen. De wolken lossen vanavond op, de wind neemt af, we krijgen een heldere nacht en het wordt koud met landinwaarts lichte vorst. Morgen, vrijdag, start koud, maar de zon schijnt al volop. Er ontstaan geleidelijk aan stapelwolken. Ik verwacht wel dat het overal droog blijft in Nederland. 'S Middags is er een mix van stapelwolken en zonneschijn bij een temperatuur van 10 à 11 graden en een matige wind vanuit het noordoosten. In het weekend wordt het nog iets warmer. We krijgen de normale waarde voor de tijd van het jaar. Het wordt 13 graden in de middag. In de nacht naar zaterdag kan het eerst nog op veel plaatsen licht gaan vriezen. Daardoor start de zaterdag weer koud, maar met veel zonneschijn. Opnieuw ontstaan er wat stapelwolken. Ik verwacht dat het zaterdag opnieuw droog zal blijven. Op zondag is het een ander verhaal. Meer bewolking in de middag, mogelijk in het zuidoosten van het land een enkel lichtbuitje. Maar de zon die schijnt ook wel geregeld. En het wordt dan opnieuw zo'n 13 graden. Na het weekend gaat het kwik nog verder omhoog. Zo'n 15 graden wordt het in de middag. En de nachtvorst is dan verdwenen.